Het klinkt bizar, maar in Limburg wordt sambal gemaakt van Limburgse pepers. We gaan de sambal maken met Yvonne en de pepers die groeien hier in dit voedselbos onder glas in de Bokend. Dit gaat allemaal in sambal? Dat gaat eigenlijk allemaal in een bepaalde sambal. Ik ben bereid om vandaag de sambal gember voor jullie te maken. Sambal gember? Ja. Eén ding hebben we nog niet. Pepers, Bas. Kom mee. Hier in de kast staan de pepertjes lekker warm. Aan deze kant inderdaad de jalapeno-pepers. Dit zijn hete doeraks hier. Oh, die zijn leuk, hè? Ja, die zijn mini. Ja, de Hungarian wax pepertjes. Jouw t-shirt zegt het al, hè? Je bent misschien het pittigste vrouwtje van Venlo en omstreken. Hoe is dat gegroeid tussen jou en de pepers? Ja, een paar jaar geleden deed ik voor het eerst een keer wat pepers oppotten. Ik dacht, god, die doen het leuk. Doen het goed in het klimaat in Nederland, wat ik natuurlijk helemaal niet had verwacht. En toen ging ik sambals maken, de kids vonden het lekker, de buren vonden het lekker. Ik denk, ik ga nog meer pepers kweken, ik vind dat keileuk. Hoeveel soorten heb jij? Ik heb er geloof ik doelbewust, omdat ik die verwerk, ik geloof een stuk of 8 of zo. Daar moeten we nog wat plukken, want die wil ik dadelijk verwerken nog weer in de sambal. Dat is eigenlijk de gewone cayennes noemen ze die. Oh, de cayennes. Als het rood is, is het goed? Als het rood is het goed, Bas. We hebben wat pepertjes. Daar ga ik wat mee doen. Dan ga ik Marcel zoeken. Marcel Ja. is de head honcho van dit hele Ja. gebeuren. Dit soort dingen zussen niet zo gauw in de kaas. Nee, dat klopt. Dat Wat is, rest ik allemaal stom? Ik heb hier staan, ja, behalve klein fruit, zo blauwe bessen en bromelen en frambozen en heel veel van afgeleide producten staan hier ook perziken, nectarines, abrikozen, kakies, spul wat boete een beetje lastig is. Nou, het Yvonne, het heur riekes met pepertjes. Wie heb je elkaar dan leren kennen? Uiteindelijk waren we in het zoeken naar, ja, wie kent ze de kaas nou een beetje een breier doorgeven. En Yvonne was eigenlijk toevallig wie ik zoiets had van, ik ga hem openstellen voor een samenwerking met andere kleine makers. Op zoek naar een nieuw stukje grond om wat pepers te telen. Ja, laat dat nou net wat beter gaan in de kaas, dus wel een beetje een inkepper. Het ruikt zo lekker, hè? Goed zo, Jan. Ja. En straks zit het in die potjes. Ja, klopt. Dat pruttelt nog door. Oh ja. Kijk, zo gaat hij uiteindelijk worden. We hebben wat toastjes en we hebben wat komkommer. Oké. Eerst op het toastje en daarna eet je komkommer om af te blussen misschien. Oh ja, dat is ook nog een idee, hè? Nou, zou kunnen, hè? Nou, daar gaat hij, hè? Daar gaat hij dan, Bas. Hij staat nog. Niks aan de hand. Ik wist dat je Maar kon ik ga het. toch even een crackertje pakken. Alle gekheid op een stokje. Ik vind hem perfect. Dank u. Hij komt binnen, maar Ja. hij snijdt me niet in tweeën. Goed zo, daar doen we het voor. Ja. Toch? Nou, kijk eens aan.